Nou, dit is het zakje met de plakjes worst erin. Zo ziet dat eruit. Je ziet gewoon de speldenknopjes en die zie je gewoon zitten. Hoenebazen in de Westereen schrokken haar een ongeluk. Doet ze stikjes worst voelen die terug barren wien mij spelden. Ek Anneke stuitte mij haar hoen op zo'n projectiel. Nou, ik werd boos en ook wel heel verdrietig tegelijk natuurlijk. Ik denk, welke of wie doet nou zoiets? Anneke wil hoenebazen in de Westereen waarschuwen. Let goed op je hond, vooral als hij gaat snuffelen of wat dan ook. En laat hem alsjeblieft niet loslopen. Want honden die zoeken en die snuffelen van alles en die vinden van alles. En dan eten ze het op en dan is de ramp niet te overzien natuurlijk. Pup die vreet van alles op wat hij vindt. Maar gelukkig heeft ze dat dit keer niet gedaan. Dus ze heet Guusje, maar we noemen haar nou Guus Geluk. Nou, hier was het ongeveer. Want ik keek nog, het was over dit huis, ja. Kijk, hier lag het ongeveer, ja. Inmiddels is er toch verskate meesken onjef te dienen. En doch de politie onderziek. Ek op stritten wordt er schande sprutsen van de actie. Het is gewoon te ziek voor worden om zoks te doen. Dat doen de dieren net aan. Ben je nou ook extra alert? Ja, tuurlijk. Ik denk het gewoon aan wat ze in snuffelt. En, want ook als nooit zo hard ingrijpen, wanneer is het te laat? Hey? Als het binnen had, dan is het te laat. Nou ja, ik zou meer goede reden aan. Door het net weg. Want als ze die pakken, hier in de Westereen, dan wist het wel.